Is dat niet gevaarlijk zo'n opklapnet? Gevaarlijk? Zat ik je gevaarlijk? Want veertoes is ons eigen bengel en dat is pas gevaarlijk. Dat zou wel voor geheim moeten. En de wist alles wat ik maak en wat Sefke maakt, dat is helemaal top. Dat is hartstikke oerdegelijk. Hartstikke geweldig. Kom, schatje. En er is er opgenomen dat jullie in kapot. Kom, schatje. Oh, maar u stelt zich nog eens voor, hè? Dat opklapt als ze erop ligt, dan wordt ze zo gesandwiched. Dat wordt een schat, hè. Maar nee, mooi, hij moest er met de hoofd ik moet echt geen plan voor te maken. Want nu let eens op, kijk hier, want dat is een beetje weg. Kijk hier, pak die. En dan, ja, dan kijk dan ook weer, als het gewoon is weer gebeurt, om leeg. Ja? Ik zeg dat komt dan ook weer gebeurt om leeg. Oh, schatje, het zal toch niet voorzien, hè? Ik zeg het toch. En moest dus nu is het kapot en ik weet het hier dan niet gebeuren. Ja, maar dat niet hebben door moet jij de rust, ik hoop niet dat we nog eens hebben. Het hebben aan Polen, de god, nee, Richtig nee, op. dat kreeg ik toch alleen niet gemaakt, denk ik maar. Daar zal ik toch Frank van der Houding hebben om op te bellen, denk ik. Johan, Frankie, hoe gaat het mee? Telefoon? Is van de vaas. Ja, is van Vlaamse. Nou, los, opkomen. Nou, los, opkomen. Dancing for you.